zon overgoten heerlijk. Follow the leader, daar gaan we. Hoppa! Ja, we zijn misschien een beetje aan de late kant, maar eerder ging het helaas niet vanwege andere werkzaamheden. Maar een week of 2, 3 geleden, toen zijn ze verschenen. En dan zul je wel zeggen, wat is er verschenen in Smullen met Wim? Nee, nog niet nou voor de eerste keer. Want het is weer tijd om ze te presenteren. Ook al is het een paar weken na data. Ze zijn voortreffelijk, ze zijn lekker. En het zijn je beste vriendjes. Daarom hebben we het echt over maatjes. Hollandse nieuwe. Ze zijn er weer. Gelukkig, heerlijk. Kwaliteit, super. Lekker. We gaan eens proberen. Kom nu maar mee. En Smullen met de maatjes. Ja, we zullen maar zelf even aan de specialist vragen. Hollandse nieuwe. Hollandse nieuwe. Ze zijn er weer, joh. Ze zijn er weer. Ja, ze zijn al van 18 juni. Heb ze zelf gevangen? Nog niet zelf gevangen, nee. Ik ook met de bellen en dan krieg je ze. Ja. Ze zien vanaf 18 juni waren ze alweer kriegbaar. Ze zijn een super hering op het moment. En ik wil zeggen 22% vetgehalte, ze zien super heerlijk. Is dat goed? Ja, dat is zeker goed. Maar heeft dat nu ook te maken met het weer, met de zon? Ja. Wie warmer dat het is, wie vetter dat de hering wordt. Is het te koud, dus dan hebben ze dat nu al goed gesteld tot 18 juni. Vorig was het in mei. Ja. Nu hebben ze dat goed gesteld tot 18 juni, dat het gaat langer is, dat ze gaat vetter worden. Maar even geen angst. En die worden gevangen voor de Noorse kust, heb ik begrepen? Ja. Noorwegen, Denemarken. Ja. Maar zit dat in de Noordzee? Nee, Ja, hier zitten veel te weinig vissers op het moment. Daarbovenin zitten allemaal... Alles leeggevis. Ja. Ga ik er eens lekker in proeven? Ja, geer. Jong, kijk eens toch. Dit is kwaliteit. Wieveel? 22? 22% vetgehalte. En is dat veel of is dat weinig? Dat is, op het moment is dat een veel procent, ja. En als ze vettig zijn, is dat dan echt beter? Is dat dan dan zien ze veel lekkerder, Ze zien nog het zacht al. Ja, niet te veel. Ja. Ja, nou, ik ga eens proberen als het me gelukt. Maar het is altijd moeilijk een maatje eten. Dat doet een Hollander, hè? Ja. Heerlijk. Succes ermee. Dankjewel. En ook die baas. Dankjewel. Hoi. Jong, kom ik hier toch zomaar de schoonste man van Bokkels tegen. Kalk aan de broek. Wie is er met de carnavalsverein? Ja, goed hoor. Wie lang besteedt de carnavalsverein aan in Bokkels? Komend jaar vanaf 411. 4 dus nou, dan zal er toch wel een overtreffende trap moeten gewinnen om dat succes van sportclub te verbieden. Ja, wist ik niet of dat gaat. Ik ben ook voor sportclub. Dus, ben ook voor sportclub? Ja, joh. Hey, maar mogen een compliment maken, het wordt echt super. Ja, dank je. Ik moet zeggen, wat zijn Bokkels doen, dat doen ze goed. Ja, precies, er is een stuk voor bekend voor jou. Ja. Precies. Hey, en nu weer een voorbereiding op het carnavalseizoen. Ja, ik ben ik nog, maar zijn er nu al bezig met de printen, is dat al bekend? Of intern dan? Er zijn interne commissies mee bezig. Ik ga er van van wel dat al geregeld is, maar dat wist ik niet. Dat is groot geheim. Is er nog een optocht in Bokkels? Het is zelfs nu. Vorig jaar zijn we begonnen met de lampjes op, zo te dienen. Gewoon geniaal. Ja, maar dat is toch wel erg in die lampjes op, toch? Ja. Wieso? Ja, nou, ik zie hier een hele dunsen het ja, maar dat is wel chic. Maar ik vind eigenlijk de overtreffende trap vind ik eigenlijk wel, dat verbaast me elke keer in Mechelen, maar dat is daar ben ik nooit zo weg. Op Zoterlig. Nee, ben ik nooit zo weg. Kun je turnen en zo voor. Dat kennen, maar dat kunt van de Hogebroekers toe. Vorig jaar bij Jongen waren succes, dat gaat van weer met weer. Ja, dan moesten we natuurlijk maar eens kijken dat ze de Luvings die met willen gewoon. Hè. Ja, die jeugd die vangt zich jongeling wel. De jeugd vindt dat geweldig. Dus, maar dat is ook allemaal een beetje meer opgepompte muziek. Hè. Bij de carnaval is. Ja. Je de hellere bas maar. Dat is goed, maar bij de carnavalsmuziek is. Ja. Nou jongens, daar zit wel helemaal bij gekald. Goed zo. Bedankt dat ze met ons gekald hebben. Die ook wel. Hey, schönen dag. Succes. Iedereen heeft jas aan, maar u zoekt de zon op. Jazeker. Ja. Toch lekker dat weer, hè? Heerlijk. Heerlijk, hè? Met die regen, maar dat is ook wel goed voor de natuur natuurlijk. Zeker is het heel goed voor de natuur. Ja, maar het moet eigenlijk het 's nachts regenen en overdag de zon schijnen. Dat zou het perfect zijn. Als we dat nog te zeggen hadden. Ja. Maar vinden jullie dat vroeger, dan had je 6 weken lang goed weer en dan was het weer voorbij? Ja, zeker. Zou het toch allemaal met klimaatverandering te maken? Ik denk het wel. Dat is toch wel zo. Ja, de ene zegt dit en de ander zegt dit. Die zegt CO2 dat heeft wat degelijk met het klimaat te maken. Ja, toch? Ja. Dus te veel vliegtuigen, auto's, boten. Ja.
Als je kijkt we zijn vorig jaar op vakantie geweest op Canarische eilanden en nou, daar houden ze zich helemaal niet aan het klimaat. Nee. Nee, die merken ook helemaal niet. Het is alleen hier in Nederland. Alleen hier in Nederland, ja. Echt zijn ze een speldenkopje op de landkaart. Zijn ze een beetje doorgeslagen, ja. Er zijn maar dat is andere belangrijke dingen, zeg maar. Maar ja, laten we vandaag genieten van het goede weer. Zo is het. En u bent er helemaal klaar voor. Korte broek aan. Zeker weten. Op naar het terras. Ja. En een koude... Ja, zeker dat. Best, geniet ervan. Hoe is het met de vakantie? Nee, hebben jullie geen vakantie? Nee, we zijn op kamp. Op kamp? Ja. Waar komen jullie vandaan? Zuid-Holland. Zuid-Holland? Kom je toch hier maar eventjes de Zuid-Hollandse K3 tegen? Ja. En bevalt het een beetje Limburg? Ja hoor. Alleen het regent heel hard. Het regent echt heel hard. Ja, maar nou, de komende dagen worden het wel beter, zeggen ze. Ja, ik hoop het wel. Ja? En waar zitten jullie op kamp? Waar? In Valkenburg of hier? Heerlen, hier in Den Hof. Oh, in de Hof daar? Ja. Ja. Er zijn veel motorrijders, geloof ik. Ja, dat is een hele bekende camp. Er komen altijd veel motorrijders komen daar. En bevalt het goed? Ja hoor. Hoe lang blijven jullie nog? Tot donderdag. Tot donderdag. Komt het goede weer en jullie weg? Ja, helaas. Waar kom je vandaan uit Zuid-Holland? Tegen Zoetermeer aan. Tegen Zoetermeer aan? Rotterdam. Ik in Zoetermeer. Feyenoord 010. Hey, ik wens jullie heel veel plezier. Geniet nog van die paar dagen hier. En jullie zijn een verrijking voor Limburg. Dank u wel. Blijf maar hier. Kom je ook zo nog maar even Dick tegen Dick. Wat vind je van het weer? Ja, fantastisch. Warm, koud, regen. Ja, het komt allemaal goed. Ja, een beetje regen is goed voor de natuur en een beetje zon is uiteindelijk ook. Hè. Maar hoe ben je die warme dagen doorgekomen? Binnen. Binnen, ja? Ja, zeker. Heb je airco of nee. koelelementen? Nee. Rustig aan. Een butler die met een waaier rondloopt? Ja, dat natuurlijk wel. Nee, dan krijgen we meteen ruzie. Dat moeten we niet hebben. Nee joh. Dus, maar die butler die doet zijn best wel. Ja. En voor de rest? Ja, lekker. Jij? Alles onder controle ook? Ja, zeker. Goed, Jij ook? Goed. Ja, zie je wel hè. Ja, goed bezig man. Still going strong Ja, zeker. Ja, heb je de nieuwe film van Shang Eastwood al gezien? Shang? Nee. Nee, maar die komt binnenkort op televisie. Ik ben heel benieuwd. Dat is een shockend film. ik denk dat die voor de Oscars gaat. Ik kan me nergens anders bij voorstellen. Komt helemaal goed. Succes. Goed, doe je best. Hoi. Ik hoor over jou de wildste geruchten. En wat is er aan de hand met jou? Je gaat gewoon van een grote ster worden. Ja, oké. Ik heb gehoord, je zou een film spelen. Nee. Je zou hier weg gaan, je zou naar Hollywood gaan vertrekken. Oh, daar is niks van bekend. Nee. Nou, ik heb een stukje van die film gezien, maar die is fantastisch. Ja. Shang Eastwood. Shang Eastwood. De neef van Clint. De neef van Clint. Ja. Hoe vind je dat? Ja, dat zou leuk zijn. Ja? Want dromen zijn bedrog, hè? Ja, wat niet is, kan er komen. Laat je verrassen. Oké, bedankt. Veel succes met de film, hè? Dankjewel. Hey, en als je een Oscar krijgt, mogen wij dan meegaan als RTV Parkstad? Ja. Oké. Dan mogen jullie filmen. Goed zo. Ja, oké. Adieu. Ja, ik ben toch ook maar even bij de specialist naar binnen gelopen, want die moet het zeker weten. Als iemand het moet weten, dan is hij het wel. Er zou een film uitkomen, er is zelfs een trailer van een Heerlandse jongeman die de rol als Clint Eastwood speelt, Shang Eastwood. Heb je daar een trailer van? Nee. Ook nog nooit van gehoord? Ook nog nooit van gehoord, nee. Echt niet? Nee, echt niet. Ach joh, dat is een wereldfilm. Het loopt storm hier. Doe maar in alle vier de zaal alleen maar de Shang Eastwood uitzenden. En wat gaat hij proberen dan? Ik weet het niet, daarom kom ik jou dat vragen. Nou, we hebben een klein stukje van een trailer, die zullen we je even laten zien. Oké. Binnenkort in de bioscoop. Shang Eastwood, the new bandit in town. Heb je de trailer van onze nieuwe ster gezien? Jazeker. Wat vond je ervan? Ja, geweldig. Ja, was gewoon... Denk je dat die Hollywood gaat halen? Ik denk het wel. Vast en zeker. Ja? Sowieso. En dat is gewoon een klant voor jou? Ja, een hele goeie. En een hulpje. De hulpsheriff is het. Ja, de hulpsheriff. Wat bij deze?
Waar komen jullie vandaan? Mira, waar komen wij vandaan? Oh, Waddinxveen. Waddinxveen? Waddinxveen. Dat is een stuk uit de buurt nou, hier. Nou, zeg dat wel, hè? Ja. Wat hebben jullie hier, de mesverkiezingen? Ja, we hebben kamp hier van school. Van kamp. En dan hebben jullie een jel of een dansje? Een dansje? Even met z'n allen, even een kreet of een schreeuw. Ja, daar komt dansen. Hey. Hey, veel plezier, hè? En laat de Limburgse jongens met rust, hè?